27 september 2021. We zijn vertrokken vanaf camping Forêt-de-Tessé. Dat ligt iets onder Poitiers. En we rijden in noordelijke richting. Het weer is een beetje moi. We nemen weer tolvrije routes. Het is prachtig hoor. Alleen het houdt nu op met zachtjes regenen. Als het weer droog is, dan zie je hoe mooi Frankrijk soms kan zijn. Dit is het plaatsje Fontevraud-l'Abbaye, vlak onder de Loire. Hier komen we bij de Loire, bij het plaatsje Montserrat. Dat is waar de Loire en de Vienne samen gaan vloeien. Bij deze brug hebben we dit keer geen moeite met de afmetingen. Hier komt de Vienne en de Loire bij elkaar, denk ik. Dat was in de buurt van Somme. Iets noordelijker, La Brie-les-Pins. Tijd voor een kleine lunch. Hier komen we bij een mooi kasteel, bij het plaatsje Le Lude. Het kasteel heet ook Château du Lude. Particulier bewoond, bestaat al een paar honderd jaar. En dat kasteel dat ligt aan de Loire. Niet de Loire, dat is een andere rivier, maar de Loire. We zitten in de buurt van Le Mans. We gaan even boodschappen doen. Tony belt met een camping. Forest View heet het. En ze hebben plek, dus daar gaan we naartoe. Ook deze camping kent Engelse eigenaren. Peter en Sarah Wilson. We hadden Pieter aan de lijn en als we binnenkomen, dan komt hij er al meteen aan. Hij helpt ons bij alles. Bij het water tappen staat hij al helemaal klaar. De grond is hier wat scheef. Hij heeft ook een speciale balk klaargelegd om ons zo recht mogelijk horizontaal te krijgen. Voor de liefhebbers, hier zie je onze route. Bij Poitiers rijden we even verkeerd en we rijden over prachtige toeristische weggetjes richting Le Mans. We gaan daar boodschappen doen en komen dan in het natuurpark Perche bij de camping. En weer hebben we een prachtige plek. Pieter komt nog even verifiëren. Nee, we zitten helemaal perfect hoor. Onze buurman Ian is ook een Engelsman. Er zitten trouwens heel veel Engelsen op deze camping. En Ian die heeft er eentje aan de haak. Een hele grote dikke karper. Na de foto wordt de vis weer teruggedaan. Mijn hobby is het niet. De volgende dag bekijken we de camping. Het heeft hele mooie grote plaatsen aan het water. De gebouwen zijn ongeveer 300 jaar oud. Het is niet alleen een camping. Het heeft ook een B&B, een chambre d'hôte. Daar zijn ze nu ook mee aan het verbouwen. Ziet er perfect uit. Restaurant. Je kunt er ontbijten, je kunt er lunchen. Sarah is de kok.
Onze buurman Ian die zit alweer bij zijn hengel en wij maken een wandeling op aanraden van Pieter en Sarah. Een wandeling van ongeveer 7 kilometer in de buurt. Het landschap doet een beetje denken aan Zuid-Limburg. Hier en daar zie je een mooie oude boerderij met een prachtige tuin eromheen. Al die boerderijen die hebben een eigen naam. Le Petit Pré, La Chantillière, Hier ben ik. Ja, je hebt me gevonden. Dondertje van. Maar heb je nog wild gespot? Ja, oh. Een hele grote edelhert. Oh, oké, echt waar? Met bril. Oh ja. Heel veel bos, maar ook heel veel mooie uitzichten. We komen weer terug bij de camping, Camping Forest View. En je ziet dat ze druk bezig zijn met de chambre d'hôte. Een prachtige mooie plek hebben we daar hoor, mooi aan het water. We lopen even om het meertje heen en ontmoeten een ander Engels stel. Ook vissers. Meteen maar een beetje reclame maken. Our names is Tenning. We say TemOnTour.nl. We met a lot of English people and they all say, well, we need English subtitles. Yeah. So you put English subtitles Yeah. When we are home I will put English subtitles on. Hij had vroeger altijd gevaren op Engelse marineschepen. I used to work 11 years for a company which is called Hollandse Signaalapparaten. Okay. And they made radar systems for, for that kind of vessels. Okay, understand. Het was een hele mooie wandeling. Ongeveer 7 kilometer. Heel afwisselend en heel leerzaam. Pieter en Sarah die hadden ons gevraagd of we vanavond mee wilden eten. Er zou een man of 12 zouden komen. How is it called? It's a yakitori. Pork and cashew yakitori. Pork and cashew yakitori. Erg gezellig, erg lekker. En erg Engels. Maar daar is niks mis mee. Lekker joh. Dit is heerlijk. Ja hè? Ja.
Het waren 2 prachtige mooie dagen op een hele mooie camping. We gaan weer vertrekken op de 29e, richting Belgische grens.